Ik ben Miete Selus, ik ben 21 jaar oud en ik speel basket bij de Klerk Stormton Waregem. Het is mijn eerste jaar dat ik daar speel. Daarvoor heb ik bij Sint-Katelijne-Waver gespeeld en in Houthalen. Mijn naam is Jalisa Maas, ik ben 20 jaar oud. Ik woon in Lummen, dus de provincie Limburg. Ik speel bij Boom in Antwerpen. Miete en Jalisa zijn twee aanstormende Limburgse talenten. Ze spelen niet alleen met hun clubs op een hoog niveau, regelmatig worden de twee samengebracht bij de beloftevolle ploeg Young Cats. Wij geven jonge, getalenteerde en geëngageerde meisjes de kansen om extra internationale ervaringen op te doen, zodanig dat zij in de volgende fase kunnen accelereren bij de Belgian Cats. Met de ambitie finaal om Europese kampioenschappen, wereldkampioenschappen en Olympische Spelen te spelen. Het is nu mijn eerste jaar, omdat vorig jaar speelde ik met mijn club Europees zelf. Dus ja, dan kom je daar niet voor een aanmerking. Dus nu dat ik in Waregem speel, dat Waregem niet Europees speelt, dat ik nu dus bij de selectie hoor. En dus nu mag gaan trainen met de Young Cats. Als ik die ervaring kan gebruiken Europees en ik kan die dan hier in België stoppen in de eerste klas, dat is optimaal om het zo te zeggen. Dus ik kan hier spelen tegen oudere mensen die nog groter zijn dan mij. Dus die ervaring kan ik dan gebruiken bij mijn ploeg in Boom, waar ook sommigen groter zijn dan mij. Dus dan weet ik ongeveer hoe ik daar moet op spelen en wat ik precies moet doen. Ik hoop ooit wel hoger te kunnen spelen als eerste nationale in België, maar ik studeer ook nog, dus voor mij is het ook heel belangrijk dat ik mijn studies eerst afmaak. Dus we zullen wel zien achter dat. Ik ben Abigail Gille, ik ben 21 jaar en ik woon in Lommel en ik speel ook basketbal in Lommel. Bij de dames van Lommel scoort een multitalent de driepunters. De mensen zouden mij kunnen kennen omdat ik ook een rapster ben. Ik rap ook onder de naam Abby Flintstone. Ik denk gewoon omdat alle twee een beetje urban-achtig iets heeft of iets street-achtig. Ook heel veel mensen in Amerika spelen ook street basketbal en zo. En daar in de ghetto's hoor je ook veel rap en hip-hop, denk ik. Dus daarom. Ik ben guard, ik ben de spelverdeler. Ik ben ook heel klein, dus ik zou moeilijk een center of forward kunnen zijn. Ze heeft een heel goed shotje. En ook een hele positieve, ze trekt zo iedereen mee. Eigenlijk zingen wij wel in de kleedkamer. Niet alleen ik, maar de hele ploeg. Maar enkel als we winnen. Want wij hebben elk seizoen hebben we een overwinningslied. En altijd bij elke wedstrijd als we winnen, dan zingen wij of kiezen wij een bepaalde speelster uit die dat overwinningslied moet zingen. En als je het liedje niet kent, dan moet je trakteren. Let's go! One more time.